Intro, intro, en het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Mijn overleefd. Ja, nou, yo gasten, we zijn hier weer met een nieuwe vlog en ik ga hier naar een verlaten zwembad gaan kijken. En kijk, wat we hier nu zien, dat is hier mijn tunnus, maar hier kan naar binnen gaan, gasten. Ja. Ah ja, tot nog wel, we zitten hier met mijn kopij. Jonathan, waar is het dan? Ah, daar is hij. Voilà, dat komt er heel in orde, we gaan weer gaan zwemmen. Kijk, en dat is hier mijn buitenverblijfje. Hey. Ja, je kunt zien, kijk hier zijn, mijn pille water staat dan nog. En hier met een canapé. En daar een bed voor te slaan, hey, hupla. Ja, en nu gaan we naar het zwembad, want kijk, ik koest voor een plonsje te pakken. Ja. Hey gasten, ik rie ons zwembad, dit chloor. Kijk, zo moet een hunter zijn. Zie je dat dan? Het is al in het toilet en daar, hé. En we zijn er gewoon aan het afrouwen. Moet hier kijken, onze schoenen zouden proper zijn, amai zeg. Jonathan zit er al heel te suttelen met een staart in de voet. Ja, godverdomme, het is hier weg. Zet een staart in de voet, maar vent toch, komt dat tegen. Amai, moet hier kijken, moet er hier onder de boom kruipen. Ik sta een keer bij mijn voeten in het water. Non de jari. Ik kan beter mijn een bot nagedaan. Kijk zo, als je kan zien, is dat daar onderdeel van het zwembad. We gaan er nog een proberen voor een klein beetje dichter bij te gaan, want dat ziet er me wel een heel chic spel uit. Amai zeg. Ja, nu sta ik hier tussen de doornstrukken en mijn vest is kapot, vrees ik. Mijn vesten. Ai. Kijk, dat zou hier weer de kleedkabintjes zijn. Hier, het was een redderskotje of zo. Oei. Mijn kapel zit er alweer serieus te afrouwen, moet ik kijken. Hopla, je gaat ervoor. Wat is er gisteren gebeurd? Een staart in zijn been, mooi. Je laat ver op zijn neus, ik nog een beetje lachen gasten. Dat ik kan voor Arnes in YouTube daar, voor Amerika. Voor AFV, die files daar. Ah, wat een staart in mijn been. Bel een ambulance. Ja. Kijk, daar zijn met een kopij streed voor te zwemmen. Kijk hier hoe zaal, hè. Hier zijn een avonturier gaan weer als eerste gaan, hè. Hier zijn, hopla. Hier is het. Hé, daar diepe dingen zit een haai in, hè. Pas op, hè. Ja, Pas op, je gasten, haaien en piranha's en krokodillen. Ligt die brug wel vast, hè. Hé, je moet hier niet bij springen. Neem maar eruit, spring. Kijk, en daar ligt er ook zo'n padje, hè. Gasten, wij hier gewoon, die brug ligt niet vast, anders komt zonder je hoofd naar de water komen, kijk. Spring maar niet te veel, dan bekrakt dat spel hier. Gasten, wij hier gewoon weg. Een verborgen zwembad midden in het bus gevonden. Had dat niet zalig is, jongen, moet je kijken. En gewoon hier een heel open plek, hè. Kijk, gewoon in het bus. Kijk, en daar zijn we een kap, hè. Heel in het bus, allemaal bomen gekapt. En daar de kabintjes, hè. En hier het zwembad, en hier kun je toen komen zwemmen van de zomer. Ik vertel je het wel, van de zomer ga je naar zwemmen. Kijk, van de zomer gaan we er weer een keer alweer triple backflips hiervan doen. Staat type zijn? Ja, ik zie planten. Ja, zot, hè. Maar we moeten zo'n keer een stok hebben voor die liggen. We gaan aan de overkant lopen. En hopen dat we niet terugkletsen. Waarom? Ik ga jou een Zo zot doen, een hele verlaten zwembad, of een verborgen zwembad, hoe je dat ook wel noemen. Hé, maakt me niet uit. Oei! Ik ga verschoten. Ik pees dat net water lag. Ja, kijk, dat is hier scoren. Ik pees dat erin zo. Ik word een bik aan het doen. Kijk, als ik op mijn reis spring voor mijn kopij te redden in de platen. Komt dat in, want ja, en als zwembad hier, pees dat te sloten. Oh, hé, pas op dat het hier niet afkrakt, hè. Pees dat het zwembad te sloten is vandaag, tel ik geredder. Hey, is dat waterwiet? Waterwiet? Ja, kijk, wat planten die aan nooit zien. Er zitten dat planten in, gasten. En krokodillen. Kijk, wat verdomme zit een staart en een dummy. Toch, kijk, dum, hou. Maar het is een kleintje. Kijk, hij moet inzoomen, moet ik kunnen zien. Je ziet er niet van. Wacht, dat moet zijn. Ja, zucht er een keer aan. Mijn kopij is weer aan het trenden. Het zit hier een klein staartje in zijn vinger en maar vindt dat. Maar je staat daar in het wien. Staat daar weer in het wien, kijk. Ja, je komt zwemmen? Staat daar weer in het wien. Pijn nou beter zo weglopen. Gasten, pijn nou beter zo weglopen, maar het staat er in het wien en pijn dat dat niet heel juist is. Kun ik er hier zijn? Nog een beeld van een andere kant. Ja, het was dat en een vent die daar stond voor widder. Dus nu Jonathan staat hier het gemak aan voor te breien, voor hier een plantje te pakken. Nee, maar wat dat met de rolstijl kan doen, is hier van de zomer weer komt en hier kan ik komen zwemmen. Wat verdekken, ja. Ik ga kijken waar redder spelen, moet iemand zwemmen. Het zal wel zijn, voilà zijn. Dus, en nu gaan we er weer naar rust. Tegen dat we er weer weg gaan, dat we ook nog een tour zijn. Ja, we zeker verdoold zijn. Ja, bij jou nee, ja. Gasten, we zijn verdoold, want hier moeten ze lawine dingen in de lucht steken, ze lawine vuurwerk. Bang, dat is dus vinden, ja.
Ja, maar hier, kijk, het vliegen er zo enge vogels over. Hoe kan dat? Daar zitten zwarten, waar is het? Nou, ja, weg, ja, weg. Kijk, ik sta hier in de bosjes, met mijn schoenen met de schoenen die skelders zijn. Jepla. Kijk, daar gasten, dat witte bouw dat daar staan, hè. Weet je wat dat is? Vaccinatiecentrum, ze spijten naar de mensen in. Godverdikke, komt dat er nog een keer tegen. Hun, pst, eerst spijten, pst, tweede spijten, pst, derde spijten. Oh ja, en binnenkort de vierde spijten ook zeker, ik weet het niet. En moet hier kijken. De bomen groeien hier heel laatste patrellen omhoog naar de lucht. Wat een horror toestand zijn dat hier weer. Ik kom hier alweer benauwd, hè. Moet daar kijken, gasten. Dat zijn hier de gangsters van het zwembad. Ik zou ervan opletten, we was ik een pak kop. En voilà ze gasten, we zijn leven dan wel weer geraakt. Ik ben alweer thuis. Mijn compagnon Jonathan is ook naar huis van eerst. En ik zeg dat we er dus warm geamuseerd in. We moeten nog meer doen zijn toestaan. Alle hout is tot naar ervan genoten en tot de laatste keer, ja, verdikke het.